Dag dames en heren, welkom bij Achter de Vuurkant. De gast van vanavond, dat is een mens die vroeger kolenboer is geweest. Die heeft de halve wereld afgereisd. De helft van tuinieren, de helft van wandelen. En als ene weet wie belangrijk is dat benzine in een auto moet, dan is het onze gast van vanavond. Welkom, Jacques Blom. Fijn dat je er bent. Ja. Ik zeg, Jacques, de best het toch met me eens? Dat ik dat niet erg vind dat benzine in die auto's moet. Nee, ik ken jullie leven ervan. Oh ja? Ik ken jullie leven ervan, ja. Met halfwerk heb je goed voor geleefd trouwens. En je moet aan werken? Ja, lang werken in elk geval en dik werken. Ja, ik kan het zo wel zeggen. Ja. Zeg maar, du bent begonnen als kolenboer. Wie kun je dat nu? Wie was de kolenboer? Ja, voor geld te verdienen, jong. En met geld koest ik gedaan. En een loon. In vakantie gewerkt. Toen de vakantiewerk gedaan. En het, ja, ik pak de geer aan. Maar du Ik zegt denk dat veel liever als leren. Dus, wie oud was je? ik word 15 jaar in de vakantie, wie ik tot de eerste keer doe. En ik word 16 wie ik mijn schoon af wie ik daar voor vast begonnen. Ja. Maar wie moet je dat voorstellen? Een zak kolen, hoeveel kilo wat dan? Ja, voor bijna 40 kilo, ja. En toen was je 15, 16 jaar? Ja, dat zou de kinderbescherming nu niet goed vinden. Nee. Lastig. En het was zwart werk natuurlijk. Het wordt zwart werk, zwaar werk en vies werk, ja, dat klopt. Ja. Dus ik heb er maar heel veel gedaan. Ja. Maar dan zei ze, hou de school af. Wat hebben ze dan van de school gedaan? De Milowie in Valkenberg. En toen ging ze de kolenboer. Moest je toen ja, ik had dat het jaar van tevoren had ik dat al vastgelegd. Gewoon de vakantie door geweest en het had me goed bevallen. Met de collega's en het wordt een familiebedrijf trouwens, neef van mijn pap. De jongste zoon van Jean Blom, George. En later hebben we dat bedrijf, daar ben ik echt een beetje wel trots op, hebben we dat bedrijf getransformeerd naar een transportbedrijf. Ja. Dus vrouwen die auto's zijn, man. Maar dat is gewoon even met die terug. Ja. Dus ik heb die moeilijk gedaan, maar voor die moeilijk, de best een klimme geboren heb ik me groot te vertellen. Klopt, ja, dat klopt. Op de Maar, op de Schalenbeurs. Voor de insiders is dat, aan de achterzijde kunnen ze nog krauw bekijken. En weet zich dat allemaal nog? Nou, dat weet ik van de overlevering natuurlijk. Die worden nog te klein om dat net gemaakt te hebben. Ja. En de Noordersub? Nou, nog even via Valkenberg op Sint-Peter. Boven de Weksel, wat nu het huidige pand de Weksel is. Daar woonde oma Lamerichs, de man van mijn ma. En dat heb ik gewoon net gekregen. Mijn papa een boemen op Zuid en daarna ben ik op Zuid gewoond, ja. En daar ben ik opgegroeid. Dat is opgegroeid. En als je nu die jeugd van dich moet beschrijven, zo, als manneke daar in Zuid, wat is dich dan bijgebleven? Ja, bijgebleven, niks bijzonders eigenlijk. Mensen denken dat ze dat metbleef, dus eigenlijk niet bijzonder. Het was voor iedereen hetzelfde, grote gezinnen. Veel vrienden, voetbal op de straat, voetbal in de wijk, in de grotte, in de bus. Heel veel vrienden, heel veel kinderen op de straat en dat was hartstikke leuk. Achteraf, fantastisch. Met ten tijde, wow. Ja, als er op Sub is geweest, heb je op de leren school gezeten met z'n op Sub. En daar is een legendarische meester altijd geweest. Mensen als we liever Sub, die hebben het over meester Hoebe. Ja. Wat zijn die ervaringen met? Ja, perfect. Geweldig. De leer die gaf, echt wie hier Valkenberg op de Moeilijk om. Dat mag ik rustig zeggen. Ook de jongens die met me overkomen van Sub, verlogen gewoon een half chauffeur op de rest. De mensen die maakten ons veerdig voor alles wat komen ging. Dat was geweldig. En een typische man. Wat typisch aan de man? Ja, typisch aan de man. Bepaalde humor, maar ook heel streng. De piep roken, gelande piep, de ganse school rookte, die rookt nog zijn piep. Ja. Ik geloof jaren daarna nog, dat moet jaren daarna nog geroken hebben. Ja. En ja, dirigent van de harmonie. En ja, een geziene figuur in het dorp, ook een mensen met bestoor. En weten dat die het woord feodale tijd, een paar aanzienlijke boeren, het hoofd van de school en bestoor. Ja. Best je ook bij die harmonie geweest dan? Ik ben ook bij de harmonie geweest, ja. En wat heb ze dan gedaan? De vlag gedragen? Nee, trunken, ja. Ik heb het trunken? Ja, klein trunken, ja. In de harmonie, ja. Ja, in een concert? De concertrom, ja, of de muziektrom, wie ze dat zegt, ja. Hoe is de aanleg? Het vond ik wel, ik dacht dat al, ik dacht al lang van tevoren. Ik geef met alle stekken die vinger kom bijna en stekken even op de knie schouwen, ik geef overal op. Dus ik ga best wel aan voor de trommel, ja. Maar na 3 jaar vond je het... Nou, een jaar of 3, 4 jaar. Ik word toen veel in Valkenberg bij Vrung en ja, ging ze op stap, hoe ze op stap, gewoon vrij vroeg. En die worden eigenlijk toch eigenlijk meer last als lust, moet ik eerlijk vertellen.
Ja. Superoud ook een voetbalclub. Normaal ging ze bij de Hermen niet aanbieden, voetbalclub. Dat was voor mij ook zo. Ja. Ja. En hoe is er daar talent voor? Hoe is er daar aanleg voor? Nou, dat kon ik, dat maar een andere gezag zijn. Ik koest tegen de balken trappen, maar met één been, dat sowieso. Super met één been, met de andere koest ik ook helemaal niks. Ja, ik heb het toch wel graag gedaan, ja. Vonden anderen het leuker met dich te voetballen? Die andere vonden dan de regel. Achteraf werd die vrouwen vandaag nog dat niet zo leuk was. Nou, ik kreeg de bal nooit terug van me. Die is heel snel van de bal. Ja, geel van de bal, joh. Ja, Geel van de ja, bal. Ja. Dus dat viel dus eigenlijk het tegen. Dus. Ja, ik ga met een trainer op de streek, die zegt altijd, speel die bal. En dat kost ik niet verstaan. Nee, ik denk of ik dat niet verstond, dat klopt, ja. Kijk, in het begin van het 6e jaar, ik ben door de Mulo gegaan. Wat was het eigenlijk voor een student? Ik hoor een goede leerling, maar geen student. Goed school leren, maar studeerde niet. Ik heb er nooit spas in gehad. Het ging veel te gemakkelijk. Heel veel lessen gegaan, had ik misschien een keer spas van gekregen. En dat was voor dingen ook te rijden om te zeggen van... Ik werkte een keer. Werk, dat was ja, van toekomst moest dat eens gaan doen. En ja, de boerderijen bij de vriend. Daar honger al gaat rond en dat tegen van al. En ja, ik deed het gewoon een keer aan het labeuren. Ja. En het was gaat op. Ja. Toen was het een gezin, een groot gezin. Ja, maar daar ging er. Een gans gezin. En door aanpakken, door... Nou, niet overdreven. Ook al had taakjes, maar dat wordt niet overdreven. Ik moet zeggen, hardwerkende ouders. En, dat wordt overal, het wordt overal hetzelfde. Ja. Familie, in dat gezin, ik heb me laten vertellen dat het familie was van de bekende Pielen, val ik bij. Ja, Pielen, dat was naar boven mijn ma. Dat was boven mijn ma. Gelukkig ervoor. Ik meen mezelf ook, maar over toch allemaal gaat van diegene metgekregen. Daar ben ik wel echt blij met. En wat zijn die? Dat zijn diegenen? Ja, toch het gezegend met het humor en gaat ook het flauwekul maken. En van de Blomskant gaat degelijk en gaat heel werken. En van de Lammerskant toch gaat meer frivoliteiten. En dat wat toch toe is allemaal wel gaat. Gelukkig. Ja, wat trekt zich het meeste aan? Ik word, minder Lammerks, denk ik. Ja, ik word toch minder Lammerks. En is dat nu in de loop van de leven veranderd? Ja, een goede mix. Het is een goede mix gebleven. Ik heb maar heel kunnen werken. Dus toen moet de bloemen wel bekend voor. Maar ik heb altijd ook mijn plezier kunnen hebben. En ik heb dat gelukkig ook aan mijn kinderen kunnen overdragen. Die leven ook zo gaat, ja. Ik vind dat ze aan het begin van het gesprek al straks van dat transportleven, dat leven of het werk in de transportwereld, dat lastig was. Ja, natuurlijk in dat bedrijf met Greuden en dat is altijd wel wat ik graag gedaan heb. Ja, ik heb niet veel zelf gereden eigenlijk. Ik ben eigenlijk van een jaar of 22 wordt het bedrijf deden gedoet en ben ik toch op kantoor terechtgekomen. Dan moest ik al doen, dus van acquisitie tot administratie worden, maar alleen acquisitie, administratie, maar ook de facturatie en de dagelijkse planning. En dat wordt immer meer en verhuurde veel auto's in. Dat wordt eigenlijk Wat boeide je in dat metier? Trok dich daar aan? Ja, toch ook, de jongens vroeg met werk ook vooral, de chauffeurs. En dat waren collega's die vroeger met aan die zak gegaan waren, het waren allemaal diezelfde jongens. Die waren er allemaal nog. En die hebben, dat was een goede crew wat we houden. Ik denk dat ze vandaag de dag dat moest met een loop met stukken voor zo'n ploeg heen te vingen. Dat wordt echt plezierig. En dan komt de wegen voorbij, voor dat wel interessant, voor zoveel te zien tot we een stuk weg gemaakt houden. En ja. Wat moeite gaat om eigenlijk jongens zoals ze met gewerkt als collega, dat ze ineens eigenlijk leiding aan moesten geven. Nou, leiding wordt een groot woord. Ik deelde het in. Leiding, ik zag wie die een dag er naartoe moesten. En die waren van half 8 tot 4 voor waren die op een project. En de leiding van dat project, hoofdleiding. Maar ik deelde het in. Dat wordt niet meer een mindere stad. Op enig moment heb je toch die transportwereld daarbij gezag. Maar tussendoor nog, moet ik wel vertellen, tussendoor ben ik 5 jaar in Maastricht geweest, heb ik internationaal gedaan. Ja. Dat vond ik geweldig interessant. Dan hoefde ik eigenlijk die administratie, en dat hoefde ik allemaal niet meer te doen. Dat wordt gewoon bellen en terugvraagzoeken en regelen en vrachtwerk zitten. En dat wordt eigenlijk fantastisch werk. Maar ik ben toen wat terug moeten gaan naar Berg.
druk moeten gaan. Ja. Dus dan kom je datzelfde bedrijf. Ja, datzelfde bedrijf had mich nodig en schijnbaar. En toen ben ik ook wel, ik zou dat eigenlijk tegen mijn zin gedaan. Ik voorleef van mijn streek gebleven, maar het trok toch aan me. En ja, dat is ik het ouder. En dan heb je meer verantwoording. En dan ga je het ook verzend. En wie dat met iedereen gaat, is het verbeteren. En dat is wat gebeurd is. Maar daarna heb ik dan 9 jaar fantastisch gewerkt. Ja. En maar op een gegeven moment wordt de liefde over. Hè? Nee, de liefde wordt niet over. Nee, de liefde is nooit overgegaan. Dus als je dat niet ongeveer gedaan wat je veel gedaan heeft, dan zorg ik toch wellicht nog. Je was zonder nummer op een gegeven moment. Ik wou wel, ja, ik realiseerde me wel, was de dagen na een toonwedstrijdbedrijf, dat kind zou voor zichzelf doen. Dat is eigenlijk wel een van de beweegredenen geweest. En wie zich toen vuurde ook, met dat ook horeca kan zijn, of een fruithandel, of we wisten hoe dat denk ik zo'n geworden. Ja, en daar heb je zoveel jaar in gewerkt, maar je bent nog steeds actief, hè? We zijn nu 10 juli 87 gescheurd. We zijn 34 jaar oud dit jaar. 34 jaar alweer, ja. En nog steeds best actief, hè? Ik ben nog altijd daar, ja. Ik ben altijd daar. Nou, het maakt het ook niet meer dat ik weg ga. Nee, dus ze moeten op een of andere manier de deur gesloten worden. Ja, dat maken ze niet meer. Dat trekt dich toch in aan? Ja, de lui was heel dag zus en fijn bezig zijn. En ik wil ook bezig zijn. Ik wil een sterk achter de deur hebben. Ik wil een agenda hebben. Ik wil niet 's morgens wakker worden en niet weten wat hij doen moet. En die klanten, ja, dat is toch die ken ik eigenlijk. En de collega's. En de zoon helpen, je doet toch spaas aan. Ja, met veel plezier. Ja. Maar het is een beetje kranten op de pap. Ik ga nemen open doen om 6 uur en s'avonds om 12 uur toe doen. Dat doen we niet meer. Dus, ja, meer de luxe activiteiten? De luxe activiteiten zijn. Ik denk gewoon mijn dienst gemiddeld. Ik moet doen wat de anderen ook doen. Maar toch wel blijven doen, absoluut. Ja. Toen even in arbeid in werkzame activiteiten, is toch erg maatschappelijk bezig geweest, hè, tot nu toe en nog steeds eigenlijk in die leven. De best bijvoorbeeld jongerenvoorzitter van de voetbalclub hier val ik het Ja, ik ben eigenlijk 20 jaar bestuurder geweest in totaal, waarvan 10 jaar veel, binnen 10 jaar veel zitten, ja. Wat boeit dich, of wat heeft dich geboeid om door die functie te doen? Dat heeft ook te maken met toch, ja. Ik word gewoon goed gevoetbald met een blessure, moet ik zeggen. Ik word ook niet een grote voetballer. Toen ben ik in eerste stand geleden en toen heb ik met een vuurganger, Geruntjes, een bevlogen mensen, een geweldig bevlogen mensen, heeft me eigenlijk zo gek gekregen tot dat bestuur toetrok en later ook naar zien veel te vroeg heen gaan. Heb ik me ook die verantwoording genomen om een voorzitter te worden. Ja. En dat zit ook wel mee in. Ik heb verantwoording nemen voor. Bepaald zeggen ze even voor God een klein peertje. Ja. Wat heb je er aan overgehouden voor zichzelf? Nou, voor mezelf, heel veel vreugd. Wat je nog aan mijn jeugd, wat nog altijd in me zit, doordat ze met jeugd bezig bleef. Voetballen gebeurt toch grotendeels door jong lui. En die zien ik nog veel. Die komen nog boven bij me. En schitterend. En spaas en de gezondheid, ook vet gebleven zelf. Ik heb met ook zelf een balletje met getrapt nog. Als je dat nu, de tijd wat ze toen was, en vergelijkt met de huidige tijd, wie kijkt ze dat tegenaan? In de voetbal? Ja. Ja, in de voetbal vrouwen toen, de laatste periode, verspeelde eigenlijk wie het van als voorzitter speelde er eigenlijk door. En dat was eigenlijk toch wel een moeilijke zaak. We hadden een geweldige lichting gehad en dat loopt niet logischerwijze door. Richting gehad voor ja, door met die richting worden we gestegen, we waren van 4e naar 3e naar 2e eerste klas gegaan. En dan zit ze natuurlijk financieel met bussen en met duurder trainers en met verzorging. Wat spelers ze nou betaald in de tijd? Daar zal een vergoeding voor geweest zijn, ja. Dat moest ik weten, dat had ze geweten. Daar is een vergoeding geweest. Ze zal best ook eens een keer een premie kunnen, de premie is geweest. Dat zal op dat vlak wel overal geweest zijn. Dat zal nog wel zo zijn. Ja. Jacques, in ons voorgesprek heb ik dich gevraagd van, neem een klein noot met. Neem een schat met wat voor dich heel belangrijk is in je leven. En wij hopen dat ze dat bij hebt. Heel belangrijk. Nou, heel belangrijk is het niet. Ik heb verschrikkelijk getwijfeld. Wat ik moest metnemen en op het allerlaatste moment heb ik me dat metgesnapt. Misschien dat voor de kijkers ook even in de kamer kunnen houden. Ja?
En dan eens kijken wat is het, Jacques? Het is Noord- en Midden-Spanje, het is een AWB-gids, kunst, cultuur, landschap. Wat is de reden dat zo'n stad metneemt? Ja, ik heb, wie ik de ruimte kreeg, doordat ik iets minder ging werken, ben ik toch het meer gaan reizen. Dat heb ik gespied van dat dat eigenlijk zo laat pas gebeurd is. Want dat heb je toch fantastisch gevonden. Ik ben eigenlijk niet zo'n vakantieganger. Ik ben meestal die een groepsreis maakt, een cultuurreis maakt, tegen het wandelen, met name ook lopen op vakanties. En dat heb ik op verschillende plekken al gedaan. Niet dat ik zo'n verschrikkelijk bereisdoel ben. Maar ja, ik zou eigenlijk liefst 2 weken heen zijn en 6 weken weg. En dat is me natuurlijk gegeven. Maar het is, ik heb eigenlijk een drang niet om te rusten, om te zonnen, om te liggen. Nee, om te zien, om mee te maken. En heb je dan speciale dingen als je naartoe wilt schoon? Ja, ik ben natuurlijk op een dorp opgegroeid. En ik vind de steden fantastisch. Ja, Spaanse steden, dat is eigenlijk mijn dingetje. Ik heb er zo geloof ik meer dan 20 bezocht. Dus Spanje heeft echt wel die vuurkeur? Ja, Spanje heeft een vuurkeur. Door, ja, dat heeft te maken met de temperatuur natuurlijk. Maar vooral met cultuur en de historie. Die historie vind ik zo heel veel een truc. En de steden vind ik dat truc. Ik duw graag aan een kerkdeur. En iedere kerkdeur wordt een duwtje van me. En dan ben ik altijd teleurgesteld als ze niet open is. Even de rood te sneuren. En ook in de kleinste dorp. En dat is dus het mooiste kleinoode. Ja. En ook een keer het kanaal steken? Ze kan ook een keer het kanaal steken. Ja, ook wel eens. Ja. En dan vergeten we ook allemaal zo goed. Dan vergeet het zo goed. Dus allemaal zo goed, ja. Ja. Maar dan ga je echt met een intentie dat je dat dan ook? Ja, als ik goed weg ben, terug goed terugkom. Dat is zijn eigen belang. Maar er zijn altijd wel intenties. Dus, meestal voor de luven door. Ja. Heb je nog speciale wensen? Zeg van ja, ik reis het, maar dat zou ik nog eens keren willen allemaal. Ja, terug gewoon naar Zuid-Amerika. Ik ben in Peru geweest, maar zo keer landen als Venezuela, Bolivia, Colombia, maar Bolivia met name, heel authentiek. Zo dat zijn is me verteld en dat zou ik wel eens willen proeven. Ja. Maar het zijn ganse inspanningen, dat is echt vermoeiend. Dus, plus dat nu ook financieel wel erin ook. Ja, maar dat heb je benzine voor, hè? Ja, niet meer. Dus je krijgt er revenue van. Nee, dat is niet zeker dat dat vrijwilligerswerk is. Je moet het nu doen voor mijn kage, dat is het. Ja. Wat hebben ze nog meer als hobby's? Ik heb gezegd gewandelen, tuinieren. Maar wat is er dan even nog? Ja, muziek, hè. Muziek. Veer de klok rond heb ik heel veel van veer opstaan, waar we zien in de auto of een keer Turken of toes. Of ik kijk naar klassieke zenders. Muziek is helemaal bij me. Is dat begonnen een soort met dat klein trunkje? Of? Nee, ik denk, nou toch ook wel, ja. Ik denk toch ook wel. Het heeft ook met te maken met wat we, ja, toen ook mooie muziek maakten. Ik weet wat we met hoe we speelden voor Egmond, Ouverture, Beethoven. En dat wordt ook, ja, muziek die licht ontvankelijk is. Ja. En ben ik heel veel bij de kerk geweest. Ik speelde mijn zuster en dan ging ik in de repetities erachter zitten. En die hadden een geweldig repertoire. Die speelde Verdi. En door is dat toch begoest. Maar later, ik weet dat ik geen hoeswerk maakte, zonder dat ik mijn klassieke zender vond. Ja. En dat is... Loestert ze alleen maar of zei ze nee, ik wil ook achter de muziek komen, ik wil ook meer van buiten? Ja, ik loester, maar ik vul het ook zelf in. Op die manier loester. Ik loester op mijn eigen manier. Ja. En, ik zie ook beelden en soms dan is de muziek ook gerelateerd aan beelden. Dat krijg je dan met. Ja. En dan, verdomd denk ik, dat is ook zo. Ja. Ja. Nee, van dat trumpje, heb je verder nog eens met zelf aan muziek gedaan? Nee, dat heb ik, als ik gespeeld heb, is het altijd wel door. Ik zou gerne, toen ze in de piano bestaan wordt, om een piano of een blazensmaak, wat dan ook. Ik heb ook, jalousie, dat vind ik een verschrikkelijk woord, maar ik ben jaloers op u, nooit op u wat gaat hebben, maar u wat gaat kennen. En vooral u wat muziek in maken, dat ben ik echt. Heb ze een bepaalde voorkeur in de muziek? Van, ja, dat is klassieke muziek, maar hebben ze daar ook bepaalde genres van? Van, nou, daar ga je toch mijn... Ja, dat heeft zich in de loop jaren doorgroeid. Dat begint met Mozart, dat begint met iedereen met. Dat gaat Beethoven, Bach, maar dan komt ze bij de romantiek uit. Ik heb ons
Christoph Brahms en later wordt het dan Mahler. En, ik ben ook bijvoorbeeld helemaal gek voor Richard Strauss. Dat is dan later, en de grootste. Maar nu ben ik ook heb ik ook dingen van gekocht. Arvo Pärt, die componist die nu nog leeft. En dat vind ik zo verrukkelijk interessant. Maar bij Piet Graf en Frans Teunis, wat vind je daarvan? Leuk voor de lui, leuk vinden. Maar vanzelf? Ik doe wel met, als ik dus en zo, dat ken ik heel goed. Hanneke de Logen, dat ken ik ook wel, joh. Maar ik gewoon niet 11 op de friet staan. Nee. Dat weet ze misschien nog niet, maar ik heb al jaren een buurtje. En ik ga het wel wegdoen, maar nu met die overstroming van die geuren denk ik, ja, dat kan ik niet doen. De kind toch beter het buurtje houden, de kind moet weten. En dat wil ik heel aan dich een dag goed leren. Maar dan moest de ene man of iemand de stik zelf goed moest metnemen. Dan moest dus iemand metnemen in dat buurtje. En wanneer ik nieuwsgierig wist er dan eens metnemen. Ik zou metnemen. Goed, u vervult ze me met. Ja, Jacques. En daar heb ik geloof ik nog 8 minuten en dan is de uitzending afgelopen. Wie zou ik met willen nemen? Ja, dat loopt me. Magda Eigerich maar metnemen. Nee? Magda Eigerich, de pianiste. Oh, ja. Maar dan moest wel een fors buurtje, dat is een tamelijk gezette dame, maar ze is wel geweldig. Ja, maar ben je niet bang voor de piano of de vleugel wat ze met dat water? Ja, maar die kinderen zullen wel een geweldig buurtje hebben. Ja. Ja, maar dat is, waarom die mevrouw, die pianiste? Dat zou ieder ander ook geen zin, moet ik zeggen. Maar ik vind die geweldig, omdat ik soldaten jou geweldig vind. En die speelt ook alle genres. En die speelt ook met iedereen. Die speelt kleine bezetting, die speelt grote bezetting. Ja. En ze is voor een breed repertoire. Maar er zijn er stig. Nee, maar oké, maar dus die keuze maak ik dan. En van Spaans gedoopt te houden, want dat is een Argentijnse mevrouw. Ja, dat was luisteren naar de muziek en zit praten onder de muziek. Dat jij dan niet. Jacques, je hebt ook 4 jaar in de raad gezeten. Ja. Wie wil ik dat bevallen? Op zich goed wel eigenlijk. Ja, ik zal niet zeggen in de first en tweede jaar, toch eigenlijk wel. Het ging er ook niet zo slecht af, vind ik zelf. Maar de anderen doen me veroordelen, maar ik vond dat zelf wel. Ja. Maar het wordt me te abstract, moet ik zeggen. Wat bedoelt ze daarmee? Nou, als de berg aan het kantoor zit en de wordt ik gevraagd voor zoveel ton te leveren, een 4 uur en wat dat kosten moet, dan leg ik dan ook neer en is het geregeld of niet geregeld. Ik ben te luur of ben te laat of het ga je niet. Maar door wordt het zo abstract, door borg gaat de bergen en dan in het begin was het een voorstelling nog gehad. Dan ging het van, ja, goede suggestie meneer Blom, of het ging van, dan nemen we mee in de besluitvorming. Maar dat bleef nog een jaar zo, en dat bleef nog 2 jaar zo. Hij heeft me moeten zeggen, Blom, dat is waartal, was ik heb geen gelijk, maar ze gaven me gelijk en de dogen niks met. En daar koos ik niet tegen. Dat wordt me te wiet van mijn eigen functioneren in mijn werk. Dus dat was niet mijn ding. Ja. Is dat ook de reden geweest als ze na 4 jaar gezegd hebben, jongens, bekijk het maar? Ja, met het hoog te maken met mijn werk. Kijk, in het werk werkte ik ook voor de gemeente en voor het ook een beetje clean te houden. Ook voor aannemers die weer in die gemeente werkten, voordat een beetje ook dat kom ik ook wel eens tegen. Dat wordt me ook wel eens, ja, niet verweten, is een groot woord. Maar dat komt ze in de concurrentie wel eens tegen, dat ook met vraagtekens gezegd wordt. En dat, vermenging. Vermenging. Ja, van belangen. En daar heb ik genoeg ruïne gezet gestaan, maar dat we op die manier niet van elkaar afkopen. Jacques, hoe heb je een hekel aan eigenlijk? En een hekel aan. Ja, daar hoef ik niet langer van na te denken. Ik kijk weinig televisie. Maar als ik televisie kijk en ik zie hem dan, en dat is een kwaal van deze tijd, op elke zender zijn misschien wel 3 talkshows per avond. Ja. En ik zie hem door steeds weer lui zien die expertise hebben. Die werden dan vergezeld door lui die totaal geen expertise hebben. Die zitten erbij natuurlijk omdat er gepland items zijn, dat kan ik wel begrijpen. En de lui met expertise die komen af op de actualiteit van de dag, dat is het nieuws. Maar als dan die lui die 0 expertise hebben, gewoon met palaveren, en dan staat dat soms op het tangen verwerken en dan is de volkspopuli, die gaat het no-papegaaien en dan is dat heel dik in de aard. Ja, dat is mes aan de wortel van het populaire gebeuren. En, daar heb ik echt moeite mee.
Wat zou ze nu het schoonste compliment vinden wat men dicht zou kunnen maken? Nou, first een compliment, dat is niet mijn sterkste punt, moet ik zeggen. Wat we niks zou kunnen maken. Maar zo sticht voor zichzelf het meeste trots op zich, dat ik het zo formuleren. Ja, dat iedereen erboven op de berg, ik zit volgens jou, blijf het nog even door. Of kan je blijft het weg, ja. Dus dat bedoelt de... Nee, daar op de Emmerberg, ja. Op de Emmerberg? Ja, op de Emmerberg, boven. Ja, ik dacht dat ze boven en ik dacht dat dan. Ja, dat is... Ik zit ook in het kerkbestuur, dus dat zal wel regelmatig eens bellen erboven. Ja, dat dacht ik. Zo gekend hebben. Ja, maar we zitten ook altijd in het kerkbestuur hier. Ik heb de Nicolaas Ploeg, ja, die zijn nog samen gelukkig. Hè? Ja, de Nicolaas, ja, onze buurvrouwkerk die is aan de eredienst ontrokken, die is verkocht. Dat gaat binnenkort zijn beslag vinden tot die inderdaad, tot die ook niet meer bestaat, tot die niet meer van ons is. Ja. Geloof, is dat belangrijk voor dich? Ja, maar dan ben ik niet de brave gelovig, maar ik geloof in het geloven. Moet me goed liggen, geloven in het geloven. Ik geloof ook in het geloven van anderen. Ja. En dat vind ik belangrijk. Ik vind het soms jammer als ze nu niet geloven. Ik denk... missen ze het? Dan denk ik dat ze gaan missen. En wat ze geloven en waar dat is, dat speelt niet zo'n rol. Maar wat missen ze? Wat missen jullie die niet geloven volgens dich? Nou, je mist ook een hoop, denk ik. Nu ben ik een Calvin bestuur, denk ik, maar dat is niet de bedoeling. Maar daar hebben ze tekort dan tegenwoordig, dat weet je. Daar hebben ze nog tekort. Nou, dan moet je het heel actueel vertellen. Ja. Beneden onderboos, beneden woont sinds kort, woont door in de kapeloon Chichu, de mensen in India. Ja. Die kunnen te plan spelen in Shin op Geulsup, Oud-Valkenberg en Valkenburg. Dus dat tekort wordt van de andere kant van de wereld, wordt dat hier een beetje glad gestreken. Maar als ik dat allemaal op een riezen, dat kan het betekent eigenlijk niet meer fout gewoon. Hè? In het kerkbestuur zitten, en het pastoor onder de gebben wonen, dus steeds gegarandeerd met stip erboven. Ja, dat gaat toch niet fout? Nee, dat heeft alle geloof in. Ja. Ja, als ze nog een windsoos mogen doen, wat zou dat zijn? In de windshow moeten doen, ja. Tot Van de Poel wordt wereldkampioen wordt, maar dat bedoelt ze niet natuurlijk. Nee, het is een weg. Ja, vindt ze dat zo belangrijk? Ja, daar ben ik toch wel fan van, moet ik zeggen, ja. Maar doe pools op zoek met? Ja, ik poel op zoek met de klassiekers, ja. Ja, dus dat brengt geld op, dus dat kost me geen meer geld, want ik ben zelden bij de winnaars. Ja, maar dat denk ik toch dat de pastoor onder dich niet zo aardig vindt. Dat is toch dat mag toch, hè. Ja, zal ik beginnen met stoppen? Beginnen met stoppen? Ja, want dit is zo geweest. Ik ga er nou voor. Dank je voor het gesprek. Ik wens je alle goeds en ja, we weten dat het weer gaat, Jacques. Bedankt. Bedankt. Okay. Dames en heren, dank u. Dames en heren, ook hier bedankt voor het kijken. Volgende keer dan hoop ik weer dat je kijkt en het gaat goed. Dag.